Der Milner Moor. In Oud-Dorpke, dat is bekannt, is Mille in het Zelfkanland. De Moederspraak, die is onheilig, der Waar, dat is für all in Mille. In de Dorpke sehen sie alle selig, essen Blattkunde und Kattewelle. De Moor an de Kirk hou hun een aangedaan. Vuile Milner sagte, de Moor blieb staan. Wir haben uns allemal daran gewöhnt, die so starke Boot mit Enzi Zement. Was haben wir für de Vreemde maken? De partout, de schoen, de Moor wil kraken. Bertha hoor op Enster tegen. Die houden Tilke niet gevraagd. Maar Tilke gaf toch horen zingen. Bertha houdt zich voor niks geplaagd. Ihr Lü van Mille, maakt u het leven niet zoer, over een kale, vieze moer. Ihr Milner Lü, zit eens allemaal ergelijk, is het tussen Propstei en Kirk niet heerlijk. Struik en bomen en bank voor de rusten, nu komen de oudjes op hun kusten. Ik geloof, de Milner Moor zijn allemaal blij dat nu endlich die kale Moor is op zee. Heer Klaassen, het kerkenbestuur en de lui van het ambt voeren naar Berlijn, dat daar ook de Moor wordt geramd.